prik ermee. Ja, gaan we eens kijken of we er wat uit kunnen halen. Ja, en de plek waar we nu naartoe lopen is eigenlijk het laatste stukje waar de nesten van de oeverzwaluw nog het best bewaard zijn gebleven. Ze hebben hier allemaal gezeten. Ze hebben hier allemaal gezeten. Dus eigenlijk op heel die wand zaten er her en der verspreid nesten. En een stuk terug zaten ze wat dichter bij elkaar. Maar er wordt hier, is hier een continue aanwas van zand wat hier tegen de wand aangeblazen wordt. Maar zo brokkelen er ook ieder jaar hele stukken vanaf. Dus als je de oude beelden bekijkt waar de duinrij vroeger lag, dan is die ontzettend ver teruggetrokken. En, waar we nu stonden, was eerst duin. Dus de eerste duinrij lag veel meer in het water. En dat is allemaal afgekalfd. Dat door stormen, door wind, door hoog water. Ja, zoals het er hier uitzag, zo was eigenlijk dus heel de kustlijn bezaaid met gaten. Ja, maar wat je ook ziet is, het lijkt op sommige plekken alsof er al iemand ingegraven heeft. Dus dat het een soort glad naar beneden loopt. Ja, dat is niet ingegraven, dat is gewoon het zand wat erin inslaat. Ja. Het wordt zwaar en dat zakt weg. Beneden zakt. Zullen we wat dichterbij kijken? Ja, laten we het eens even doen. Want ze broeden nu dus niet meer. De meeste zijn nu ook al op doortrek weer naar Afrika toe, dus helemaal naar de Sahel. Ja, het zijn nog wel een paar flinke gangen hoor, wat dat betreft. Ik had gedacht dat ze wat dichter zouden zitten. Nou, wat gaaf joh. Kun je wat zien? Nou ja, het is donker, maar ik zie wel dat ze nog best wel diep zijn, vooral deze. Ze maken eigenlijk een kromming erin, waardoor ze dus wat minder last van de wind hebben. Ja, en kun je je dan voorstellen dat zo'n vogeltje maar 12 tot 13 centimeter groot is of lang is. Alsof wij een tunnel zouden graven die wel 10 keer zo lang is als onze lichaamslengte, dan alleen maar met je pootjes en met je bekje. Dat is echt onvoorstelbaar. Dit is echt typerend voor de oeverzwaluw. Echt een opportunist. Ze zien zo'n wand, ze denken, hé, er is voedsel, we hebben een wand, we gaan graven, we gaan het gewoon proberen. We gaan het gewoon doen. En dan vliegen ze. Of niet? Ja, daar zijn ze. Zo. Kijk boven ons. Zo, wordt het snel hè? Ja, ontzettend snel. Nou, ik denk zelf eerder dat dit trekkende vogels zijn dan dat dit echte vogels zijn die hier gezeten hebben. Dat zou wel heel erg toevallig zijn, want het is nu wel echt de periode dat ze terug aan het trekken zijn. Ja, dat ze weg moeten zijn hè? Ja. Ja, het zijn wel trekbewegingen. Ze gaan allemaal wel dezelfde kant op. Ja. Zodra je ze richting de Haringvlietdam ziet gaan, dan weet je dat het trekvogels zijn op het moment. Zullen we gaan kijken of we er eentje... Gewoon proberen toch? Ja, tuurlijk. Heel benieuwd wat je tegenkomt. Wat verwacht je nog dat er iets in zou kunnen zitten? Ja, er zit eigenlijk altijd oud nestmateriaal in. En ze maken wat dat betreft een redelijk slordig nest. Dus ze maken er niet echt een heel spektakel van. Het zijn meer donsveertjes en wat takjes en wat blaadjes. En dit is geen probleem, want die oeverzwaluw komen ook niet meer terug? Nee, de oeverzwaluw komen nu zeker niet meer terug. Die zijn, in juli is dat klaar met broeden. En ze zijn nu allemaal weer op doortrek. En wat ik eigenlijk verwacht is, want hier kalft er gerust 1 meter tot 1,5 meter per jaar af. Ja, dat gaat hier heel erg snel. Dat is het hele nest? Ja, dat hele nest is dan weg. En dat stuift natuurlijk ook weer op. Dus wat ik eigenlijk verwacht is dat ze volgend jaar toch alweer een poging gaan doen. Omdat ze volgens mij toch ook echt wel broedsucces hier hebben gehad. Dus je doet hier helemaal geen kwaad mee. Dus kijk, dat zijn echt zulke soort rietstengeltjes en stukjes waar ze dan wel een soort ondergrond van maken. Dat eieren blijven liggen. Ja. Ik voel nu zelfs, ik zit er nu helemaal met mijn arm in, zelfs de achterwand nog niet. Dus zo diep gaat het. Het is waarschijnlijk gewoon nog dieper dan dat. Oh, kijk eens. Hey. Er komen al wat veertjes. Kijk, dan kun je dus echt zien dat je op het nest gestuit bent. Ze dus van die donsveertjes gebruiken om het toch warm te houden. Nou, het lijkt niet van een oeverzwaluw zelf. Hij is wel heel groot, hè? Ja, hè? Kijk eens. Ja, dat is bijna de hele oeverzwaluw. Ja. Meeuwveer. Verzamelt hij dan toch gewoon. Dus dat vindt hij dan op het strand waarschijnlijk. Of hierachter. Er moet dus iets meer in liggen, maar het is niet veel meer dan dit. Het is niet veel meer dan dat. Het is natuurlijk gewoon zacht spul. Maar zodra je in die tunnel zelf je hand steekt, is het eigenlijk keihard. Het is hartstikke stevig. Er zit hier niet voor niks op die onderste laag. Ja, ze weten wel wat ze doen hoor.